Dames en heren, jongens en meisjes, van harte welkom bij deze live uitzending van het nieuwe programma Actua. Het is maandag 6 april en het Nationaal Informatie Instituut, NII, in samenwerking met SCVS, zijn van start gegaan met een nieuw programma genaamd Actua. Het gaat erom dat we in dit live programma dagelijks 2 tot 3 onderwerpen zullen presenteren aan u met gasten erbij. We gaan praten over dingen die op dit moment actueel zijn in de samenleving. Dat wil zeggen dat we dus bijvoorbeeld zullen hebben over COVID-19. Er zijn ook andere actuele zaken die besproken zullen worden. Het is een samenwerking met het Nationaal Informatie Instituut en de SCVS. Vandaag ben ik uw presentatrice, Vanita Ormskerk. Maar de andere dagen zult u dus ook een andere presentator te zien zijn. Zal er ook een andere presentator te zien zijn. We gaan werken met gasten die wij dagelijks gaan uitnodigen en een actuele zaak dat speelt in de samenleving bespreken. Daarnaast geven we ook een tip mee. Onze tip voor vandaag is social distance. We weten allemaal dat wereldwijd we te kampen hebben met het coronavirus COVID-19. We vragen daarom aan de hele samenleving om social distance te hanteren van ongeveer 2 meter. Makkelijk gezegd, je moet niet dicht bij elkaar staan. No snap pet pet si makandra. Maar hou een social distance van elkaar. Zo bescherm je jezelf, maar ook anderen in de samenleving. We hebben vandaag een gesprek met een huisarts en dat is dokter Elisabeth Berggraaf. Goedemiddag dokter Berggraaf en welkom in ons programma Actua. Dank u wel. Goedemiddag mevrouw Ormskerk. U gaat vandaag de spits voor ons afbijten. U bent onze allereerste gast. Zo, dat is heel fijn, ja. We gaan gelijk met de deur in huis vallen, dokter Berggraaf. Hoe doet u op uw poli als het gaat om social distance? Laten we zeggen dat we vanaf de eerste dag dat bekend was dat wij het probleem ook in Suriname hadden, hebben we onze wachtkamer verkleind. Dat wil zeggen dat we van de 25 tot 30 zitplaatsen zijn gegaan naar 10 zitplaatsen. Dat we kunnen niet meer dan 10 mensen in die wachtkamer zitten. Voor we de deur open doen, gaan we altijd even naar voren en praten even met de mensen. We leggen ze dan ook alvast uit. Sta niet te dichtbij, even opschuiven, ook al is het je dochter, opschuiven, zodat we ruimte hebben. En dan vertellen we ook waarom we dat doen. En we leggen ze ook uit, een rij kan niet. We zijn het zo gewend in Suriname, waarbij het loket kan er geen rij ontstaan. Dus nummer 1 gaat naar het loket, nummer 2 gaat netjes op de stoel zitten, nummer 3 ook. En als 1 wegloopt, gaat nummer 2 naar het loket. Dat is de manier waarop wij op dit moment met social distance omgaan. Okay. Hoe reageren uw patiënten op dit alles? Want we zijn gewend naar de poli te stappen als we ons niet goed voelen, als we klachten hebben. Ja. Maar hoe reageren de patiënten bij u daarop? Laat mij zeggen dat het overgrote deel toch begrip heeft voor de situatie. Okay. Er zijn een aantal mensen die niet helemaal doorhebben hoe ernstig het is en hoe gevaarlijk het kan zijn voor ons als samenleving. En die klagen en mopperen en vinden dat ze gewoon kunnen komen en overal naar binnen kunnen. Zeg nee, dat kan niet. En dan worden ze even weer aangesproken. En als je het een beetje uitlegt, het kost iets extra tijd. Ja. Maar dan gaan ze wel weer naar buiten en dan wachten ze netjes op hun beurt. En dan komen ze evenreen naar binnen. En ook in de spreekkamer natuurlijk 1 persoon per keer. Niet 10 mensen, maar 1 persoon. Dat is voor ouders even nadenken. Maar dan kom je met 3 kinderen. Ja, dat gaat niet in die spreekkamer. Dus dan moet je nadenken van hoe gaan we het doen. Eerst die kleine, teruggaan, andere pakken. Dus het vraagt wat soms wat organisatie. Maar laat me zeggen dat het aardig lukt. Oké. Als huisarts, hoe ontvangt u uw patiënten? Is het ook met een mondkapje? Is het ook met handschoenen? Zoals men vraagt dat we dus zoveel mogelijk veiligheid hanteren. Wij komen 's morgens het eerst naar buiten. Alle mensen die hoesten of koorts hebben, die vragen we netjes om buiten te blijven. Okay. Die krijgen van ons ook een mondkap en moeten buiten blijven. Die komen niet naar binnen en wij gaan naar buiten. Doen of een mondkap aan en gaan dan met de patiënt spreken en kijken we wat we kunnen doen. Dus die worden ook als eerste geholpen. De overige mensen, laten we zeggen dat we tot op dit moment, omdat we wat ruimte op de poli hebben, hebben we het
zonder mondkap gedaan. Maar vanmorgen was ons eerste gesprek. We zijn nu al 3 tot 4 weken bezig. Ja. Waarschijnlijk moeten we nu met z'n allen ook mondkappen aan. Het betekent dat je wat moeilijker communiceert, omdat sommige mensen echt kijken van wat wordt er gezegd. En dat wordt natuurlijk bemoeilijk met een mondkap. Maar ik ben bang dat we inderdaad deze week ook zullen moeten starten met mondkappen op voor iedereen. Nou, als een patiënt bij u op uw huisartsenpraktijk komt, hoe gaat u met zo'n patiënt om als die zijn bloeddruk moet meten of zijn temperatuur moet meten? Wij hebben gelukkig temperatuurmeters, thermometers die je op afstand kan houden. Dus dat gaat heel makkelijk op het voorhoofd. Je hoeft niet te dichtbij te gaan. Je kan het rustig van opzij doen om jezelf te beschermen. Bloeddrukken, ja. We hebben voor in de patiënt zodanig zitten, die kijkt naar de muur. Er is niemand om hem heen. En wij staan van achteren uit, doe manchet om. En dan wordt het gemeten. Gelukkig hoeven we niet meer te pompen en te luisteren. We kunnen dat digitaal, dus dat scheelt wel. Dat is te doen. Okay. Mogen patiënten bij u ook bellen als ze een klacht hebben, zodat ze niet naar de poli hoeven te komen? We hebben sowieso heel veel telefoontjes, of veel meer telefoontjes en apps de laatste tijd. Mensen zijn inderdaad toch wat voorzichtiger en bellen vaker of appen vaker. Van dit is aan de hand, wat moet ik doen? Moet ik komen, moet ik niet komen of kan ik gewoon een recept halen? Een groot deel wordt inderdaad telefonisch afgehandeld. Men haalt een recept op en men gaat weer verder. En ja, je mist wel het contact met de patiënten. Ja. Dat is, ja, in de huisartsenpraktijk gaat het meestal om nog een heleboel andere sociale zaken en niet alleen het medische. Dat mis je inderdaad wel. Maar laat me zeggen, tot op dit moment vind ik dat men zich vrij goed gedraagt op de poli. Er zijn enkele die, we hebben wat dingen gehad waarbij mensen verzwegen dat ze hoesten. Ja. En als ze dan in die koude kamer komen, dan beginnen ze te hoesten. Mm. Ja, dan word je boos, maar goed, maar dan moet je een oplossing zoeken. Maar over het algemeen gaat het vrij goed, laat me dat zo zeggen. Bent u vaak in contact met uw personeel, vooral hoe we dus nu het COVID-19 coronavirus hebben? Bent u veel in contact met uw personeel, hoe bijvoorbeeld dingen anders aangepakt kunnen worden als er iets zich heeft voorgedaan op de poli? Nou, we hebben dus 1 ogenblik gehad dat wij een verdenking hadden. Mm-hmm. En ja, je hebt niet direct antwoord op je test natuurlijk. En dan betekent het dat je als andere ook echt zegt van blijf uit de buurt. En pas als we zover zijn dat we gaan schoonmaken, handschoenen aan, neuskap op, noem maar op. En dan echt met chloor werken en dan moet iedereen gewoon uit de buurt blijven. Dat vraagt wat extra overleg, het vraagt wat extra voorzichtigheid om dat natuurlijk te laten lopen. Maar tot op dit moment, 's morgens hebben we vrij veel contact van let op vandaag, ramen dicht, let op daar, hou het dicht, niet te makkelijk doorsturen, denk eraan, wat is er aan de hand. Dus ja, we moeten allemaal wennen, we zijn andere dingen gewend, maar langzaamaan zie je dat men begint te merken van oké, ja, kunt u even wachten, u mag straks naar binnen, het duurt wat langer, maar we doen ons best en we komen er. Oké, nou, dokter Berggraaf, heeft u ook contact met andere collega huisartsen van u en weet u misschien ook hoe zij dat doen? Ik zit op een poli waar er nog 3 andere collega's zijn. Okay. Dus we zijn met z'n 3 en dat maakt het natuurlijk een stuk prettiger omdat je kan overleggen en nadenken van hoe gaan wij dit aanpakken, hoe gaan we onze mensen duidelijk maken, briefjes buiten, briefje bij de poort, briefje bij raam, noem maar op. Mm-hmm. Maar er is ook een, en ik vind dat een heel goed idee, we hebben als huisartsen hebben we een appgroep waar alleen huisartsen in zitten. Okay. En daar wordt heel veel besproken en geredeneerd en bedacht. En er komen hele mooie voorstellen uit en ik denk dat dat een goede manier is. In ieder geval de saamhorigheid en het samen nadenken over de problematiek die ons overvallen is, wordt daar inderdaad op een goede manier bereikt, denk ik. Nou, dus wat er bij u gebeurt, kan ook op een andere poli. Oh, absoluut, absoluut. En er wordt ook uitgewisseld. Ik doe het zo en ik doe het zo. Er zijn huisartsen die heel veel met de app werken met hun patiënten. Echt patiëntengroepen hebben in een appgroep. Daar wordt er heel veel geappt. Je kan veel voorlichting geven, noem maar op. Dus er wordt heel veel gedaan in die huisartsenpraktijk om te zorgen dat mensen weten waarom ze iets moeten doen. Okay. Dus de samenleving hoeft niet te vrezen dat ze niet naar de dokter kunnen, dat ze niet naar hun huisarts kunnen? Ik
van wat ik weet uit de huisartsengroep werken haast alle polies. En ik denk dat iedereen zijn dokter kan bereiken en daar informatie kan krijgen over wat er gebeurt. Waar mensen zich zorgen om maken is dat ze niet meer op dezelfde manier geholpen worden. Ja, het kan even niet anders. We hebben niet de tijd en de ruimte om alle andere sociale dingen te bespreken en noem maar op. En je kan niet met oma en opa komen. Nee, dat gaat niet. En we kunnen niet het gesprek meer hebben met z'n vieren. We moeten dat nu op een andere manier doen. En ja, dat is voor sommige mensen een beetje onhandig. Maar ja, we zullen nu moeten roeien met wat wij hebben. Dokter Berggraaf, heeft u nog een advies vanuit uw kant als huisarts voor de samenleving? Ik heb zeker een advies. En ik ben blij dat het onderwerp ook social distance is. Omdat mensen niet alleen in de poli of op straat moeten denken aan social distance. Want ik kijk nog met verbazing naar onze supermarkten waar mensen met het hele gezin boodschappen gaan doen. En dan denk ik, ook daar geldt social distance. Waarom neem je dat hele gezin mee? Maak een boodschappenlijst, ga er in je eentje naartoe, haal de boodschappen en maak ze schoon voor je ze thuis zet. Denk eraan, social distance gaat verder dan alleen maar op een afstand van elkaar staan. Het is nadenken hoe je dat doet, maar ook thuis. In mijn eigen gezin kijken we wel eens naar en dan zeg ik van, waarom zitten we met z'n drieën op de bank? We moeten met z'n drieën op de bank. Twee en die ander moet elders zitten. Mm. Het is even nadenken, het is voor iedereen oefenen, het is voor iedereen nieuw. Maar denk eraan, social distance is het enige wat ons nu op dit moment gaat helpen en beschermen tegen het krijgen van de ziekte. We zullen allemaal een keer besmet worden, maar we hoeven niet ziek te worden. En daar moeten we onszelf tegen beschermen. Hou afstand, hou afstand. Dank u wel, dokter Berggraaf. Heel graag gedaan. En namens SCVS en NII bedanken we ook dat u vandaag als eerste in het programma Actua te gast bent geweest. Geen dank, graag gedaan. En ook aan jullie, heel veel succes hiermee. Dank u wel. Alsjeblieft. Beste kijkers, onze eerste gast voor vandaag, dokter Berggraaf. We hebben het gehad over het bezoeken van de poli, wat de artsen allemaal doen. En u heeft ook de boodschap gehoord van dokter Berggraaf, hou afstand. We hebben zo meteen onze volgende gast die er al aan zit. Wie dat is, moet u gewoon nog even blijven kijken. We houden u in de spanning en zo straks zijn wij bij u terug.